verrijking van inzichten om aan te sluiten bij toekomstige ontwikkelingen en uitdagingen is heel belangrijk. Dat zei legerbevelhebber Werner Kioasen vandaag op een symposium van het Nationaal Leger in de congreshaal. De legerfunctionaris meent dat falen het laatste is dat de defensieorganisatie de gemeenschap kan aandoen. Op dit platform wordt inclusiviteit, zelfontwikkeling en kritisch denken gestimuleerd. Waarom is het essentieel om een leiderschapsontwikkeling te doen? Ook vandaag breng ik u de drie stellingen in herinneringen, namelijk van Le Coeur en Lovelace, New Societal Challenges Keep on Emerging Due to Globalization, Where Geographic Boundaries Have Less Meaning, and Issues, Stress and are Transnational. Met andere woorden, zoals ik eerder geconfronteerd worden met externe golven en dreigingen. En een goed voorbeeld hiervan is COVID-19 geweest. En zonder sterk leiderschap zal je als organisatie falen. Defensieminister Krishna Kumari Mathura merkt op dat er geen vooruitgang bestaat zonder leiderschap. Ze onderstreepte het belang van goed leiderschap. Leiderschap transformeert visie in realiteit en uitdagingen in mogelijkheden. En officieren en het leiderschap binnen elke organisatie spelen een strategische rol. Leiders zijn zeer belangrijk in elke organisatie. Dat hoef ik u niet te vertellen. Het zijn mensen, zonder leiderschap is verandering niet mogelijk. Zij identificeren de dreigingen, zeker bij Defensie, de risico's in de samenleving, maar ook globaal in de hele wereld. De minister geeft aan dat leiders moeten inspireren en motiveren. Leiders moeten een rolmodel zijn voor het personeel en landsbelang boven persoonlijk belang zetten.